Heb je een apparaat waar de screening van af is, zoals bij deze Trio oscilloscoop, bij de Sweep Time is alle screening weg, laat ik zien hoe je dat weer kan doen naar deze situatie, waarbij alles er weer op is. Misschien hier en daar wat schoonheidsfoutjes, maar het zit er toch wel weer op, terwijl het niet een sticker of iets dergelijks is. Ik heb daar eerst gekeken hoe de screening eruit ziet, gezocht naar een afbeelding en dat kwam ik eigenlijk op deze uit als best gelijkende van front genomen. En ik heb daar allemaal cijfertjes etc. opgetekend in Word, is dit. En uiteindelijk is dat dus dit geworden. Ik kan er nog even overheen slepen, dan kun je zien, op deze manier heb ik hem dus helemaal gemaakt. Met de verschillende lagen, omhoog, omlaag en de cirkel onderbroken met een wit vlak, etc. Dus ja, dit is dus het resultaat uiteindelijk. En dat resultaat, dat kopiëren we naar Paint. En dat doen we omdat we met de methode die we gaan doen, drukken we hem als het ware op het front. Dus het moet een spiegelbeeld worden. We selecteren. En we kiezen spiegelbeeld, horizontaal spiegelen en hebben we horizontaal gespiegeld. Dit geheel printen we met een laserprinter. Dat is belangrijk dat het een laserprinter is. En daarna gaan we verder met de volgende stappen. Oké, hier het toegetakelde apparaat. Zoals te zien is, zijn er ook nog wat plekjes, wat beschadigingen van de verf zelf. Ik heb dan nog wel zo'n klein tonnetje met grijze verf. Even overwogen of ik dat zou kunnen gebruiken, maar ik weet niet of het dan niet meer als knoeiwerk eruit ziet. De kleur zal nooit precies hetzelfde zijn. Dit neigt toch een beetje een zweem van groen te hebben. Dus ik heb eigenlijk maar besloten om dat gewoon zo te laten. De beschadiging dan. Zoals net uitgelegd heb ik een printje gemaakt met de posities. Heb ik even op deze manier een knopje gemaakt om te kijken hoe dat eruit zou zien en of de posities dan wel overeenkomen. Nou, dat lijkt allemaal prima te zijn. Dus als ik die een spiegelbeeld heb gemaakt, kan ik die er in principe opmaken. De knopjes geprobeerd eraf te halen. Er zitten schroefjes. Maar dat zit zo vast. Ik denk dat als ik die los krijg, dat het dan misschien meer schade oplevert. Dus ik ga het gewoon proberen met aceton. Om het gewoon een spiegelbeeld erop te maken. Eerst reinigen met een doekje met alcohol. Dat het echt helemaal netjes schoon is. Wat natuurlijk lastig is door die knopjes, maar goed, je moet toch wat. En daarna ga ik aan de slag met de aceton. Met het poetsen is de rest van de oude screening weggepoetst. Ik heb hier nog een plakbandje op gedaan dat er in ieder geval geen aceton in de schakelaar loopt. Ik heb zo'n printje uitgeprint, dus dit is in spiegelbeeld en dus andersom hierop gedaan. Ik gebruik deze aceton, nagellak remover van de trekpleister. En dat heb ik in een dopje gegoten, wat er wel tegen kan. En dat ga ik proberen met een lepeltje erop te doen. Dus dan leg ik de camera even neer. Dit is precies de reden waarom je pipetjes van neusdruppels moet gebruiken. Dan kun je dat op die manier handiger doseren, denk ik. Ik ga proberen de boel nat te maken met aceton, vanaf bovenaf dus. Het bleek er slechts een paar druppeltjes aceton nodig om het helemaal nat te maken. Je ziet ook meteen dat het er doorheen trekt. Dan druk ik het even voorzichtig aan. En dan straks nog een beetje aceton. Hoop ik dat de verf niet te veel is opgelost. En dan laat ik het gewoon drogen.
En dan ga ik uiteindelijk het met water nat maken om het papier te verwijderen. Afwachten dus nu. Na pakweg een half uur voelt het niet nat meer aan. Voor mijn gevoel moet het nog wel iets vochtig zijn, dat het in ieder geval de aceton nog wel iets aan het papier zit. Dat het dus makkelijker loslaat van het papier dan van het metaal. Hetzelfde lepeltje weer, bakje water. En eigenlijk op de manier zoals ik net deed met de aceton, maar er even de camera niet bij had. Gewoon druppels erop doen. In dit geval dus water. En je ziet dat het meteen rond verspreidt. Zo ging dat ook trouwens met de aceton. Alleen deze keer hoef ik wat minder op de screening eromheen te letten. Want die lost wel op met aceton, denk ik. Maar niet met water, hoop ik. Dus laagje water erop. En dan even in laten trekken. En dan ga ik hem voorzichtig lospellen. Normaal pak je hem bij de punt en trek je hem dan voorzichtig omhoog. Maar ja, in dit geval zit hij er helemaal omheen. Dus dat wordt even puzzelen hoe ik dat dan ga doen. Nog even gewacht. Nog een beetje water bij gedaan. En als het goed is, is dan de aceton allemaal verdreven. En zou je het beter optillen. De toner van het papier af moeten zijn en nu op het. Nou, dat gaat niet erg makkelijk eraf. Maar zoals te zien is, zit de screening niet meer op het papier, maar nu op het apparaat. Gewoon omdat het papier nu heel papperig is geworden, kan ik het eigenlijk op deze manier een beetje oprollen, eraf halen en dan de restjes met het pincet eraf pakken. Zoals je ziet zit er ook niet heel veel meer op het papier eigenlijk. Dus dat ziet er goed uit. Ik ga even verder peuteren en dan laat ik zo het resultaat zien. En dit is het resultaat. Ik heb nog even wat, toen ik het papier eraf had, gedoopt in het water en een beetje zo gepoetst. Want hier en daar zat het papier toch nog wat aan het toner vast. Dus de restjes papier eraf gehaald. En nou, ik ben eigenlijk heel tevreden met het resultaat. Waar de beschadigingen zaten aan de verf, dat blijven natuurlijk de beschadigingen. Verder is het niet altijd even mooi gedekt. De cirkel is hier bijvoorbeeld wat onderbroken. Dat kan ik natuurlijk nog bijwerken door het op dezelfde manier alleen maar een randje met toner erop te drukken en hetzelfde te herhalen. Of dat echt nodig is, weet ik niet. Het is in ieder geval nu duidelijk in welke positie de schakelaar staat. En daar ging het eigenlijk om. Hè? En dat het ook gewoon weer een beetje netjes eruit ziet. Het is niet zo zwart als de andere screening die er origineel op zit. Het voelt een beetje alsof wrijfletters zijn gebruikt. Ik zie hier trouwens nog steeds wat restjes papier zitten aan de toner. Dus nou, dat kan ik nog een beetje wegpoetsen met water. Ja, misschien ben ik toch te snel geweest met het loshalen. Dat toch de aceton nog wat aan het papier zat. Maar al met al ben ik heel tevreden met het resultaat. Waardoor de oscilloscoop gewoon weer een net apparaat is geworden.